We zijn bijzonder trots dat vanuit de Koninklijke Marine er een belangrijke bijdrage gaat worden geleverd aan de situatie in Dominica. Voor ons is het ook bijzonder trots dat binnen die totale unit van de Koninklijke Marine er ook een Arumail unit zit van 8 mensen van onze Arumail die meegaan om te helpen. Het herinnert ons ook aan de ondersteuning die wij in de tijd hebben gegeven aan Haiti. En toen waren ook Arumailers erbij. En was het ook een heel bijzondere ervaring voor de marine. Omdat vaak de marine in voorbereiding is voor soms heel vervelende dingen. En zelfs wanneer spanning is in de wereld. En soms ook voor natuurlijke rampen. En het is heel mooi als je kan zien dat al de training die wij geven aan onze jongeren, dat zij op dat moment met zo'n outreach naar een bevolking dat in grote problemen zit, ook kan helpen aan het verzachten van de pijn en het helpen van oplossen van de onmiddellijke uitdagingen die er zijn binnen zo'n gemeenschap als Dominica. Ja, dit is voor mij heel belangrijk, want ik heb in mijn visie staan dat ik veel meer het partnerschap zoek. Ik vind dat wij Aruba's maritieme security partner moeten worden, dat is een visie. Niet te veel met onszelf bezig zijn, maar vooral in de gezamenlijkheid zoeken. De premier heeft dat ook zeker gedaan met het sociaal vormingstraject bij ons op de kazerne. We hebben een arrestatieteamopleiding kunnen faciliteren voor de KPA. En dit is bij uitstek goed doen in de wereld. Hier zijn wij voor. Het gaat niet alleen maar met je wapens opereren, maar juist mensen in nood zo snel mogelijk kunnen helpen. En dan direct aansluiting weer vinden met de Arubaanse militie. Het is ook niet nieuw. We hebben in juni nog samen geoefend in Sint Maarten als voorbereiding voor het hurricane-seizoen. Dan gaat ook de Arubaanse militie mee. En 2 weken geleden stonden we gereed, ongeveer op het vliegveld, op zondagochtend. Toen kwam Hurricane Danny en toen was er een bijstandsaanvraag van Sint Eustatius. En daar stonden we ook weer met elkaar. En het helpt mij met de komst vanavond van de premier in de versterking. Wij moeten het vooral laten zien hoe samen wij optrekken. En dan is het inderdaad binnen het land en binnen de mariniers, de jonge jongens. Ja, dan is toch het voorbeeld. Je moet als leiders toch het voorbeeld geven hoe je gezamenlijk het doet. Niet alleen in Aruba, maar wat u ook zegt, binnen het hele Koninkrijk. Samen sta je sterker. Dat is the way to go.